Hoe voeg je een afbeelding in Word? Dit is het onderwerp waar ik vandaag ga behandelen. Ik ben Renaud Wiel van het kanaal Sputnik. Mijn kanaal gaat over YouTube-tips, internettutorials en computer-how-to's. Dus ook over de programma. En als je hier voor het eerst bent, vergeet niet te abonneren. En met dit gezegd hebben, laten we meteen beginnen. Hiervoor open je Word. En ik heb hier alvast een document. Je hebt hier archief, nieuw document of nieuw schabloon, welke je van de twee ook wil. En dan klik je op invoegen. En heb je hier afbeeldingen. Afbeeldingen uit bestand of uit fotobrowser. Ik zou afbeeldingen uit bestand laten zien. En ik zou jullie ook laten zien hoe je dan een afbeelding verplaatst. Ik heb hier wat afbeeldingen staan. Invoegen. Als je dubbel op klikt, dan pakt hij hem automatisch. Nu kun je zien dat ik hem kan verkleinen. Maar ja, ik heb nog niet de optie om hem te verplaatsen. En als je een optie om te verplaatsen, ga je naar terug, tekst teruglopend. En dan doe je contour. En contour zul je zien dat nu dus het icoontje van verplaatsen tevoorschijn is gekomen. En zo kun je hem gewoon overal heen slepen. En zo kun je hem afbeelding invoegen en verplaatsen op YouTube. Op Word, sorry. En met dit te laten zien te hebben, hoop ik jullie genoeg geïnformeerd te hebben. Check ook mijn andere video's en ik zie jullie terug op mijn andere video's.